In de wijnkamer van Twisterheide baat onze media een workshop bankhelpdesk fraude organiseren. Dit is een probleem wat de laatste tijd een soort vaak komt. En daarom hienen de bewoners van de heide hier echt wel verlet van. Nou, omdat ik daar nou ben dat ze mijn geld oorpakken. En ik wil wel wat meer weten over fraude. Nou, ik hoop je wat op te steken dat ik met de baan al in broeken van dit en dat, dus meer hoek net te zeggen. Dus dan hoop ik dat ik een beetje wat om te horen kan, want dat is echt verdwenen. In de wijnkamer moet je meest elkaar elke toonsje morgen. Eén keer in de maand is er een workshop, activiteit of een bijeenkomst op de agenda zet. Nou, en die onderwerpen die doen we altijd die samenspraak met de bezoekers hier, met de deelnemers. En nou, dit is een thema wat uit de bus kwam als zijnde van, nou, dit is interessant en dat zou goed wezen dat we daar eens een keer een midje over belezen. Dus zij dat ontstaan. Maar ik doe net een man meer in de huis te hebben te noorden, zeg maar dat het zei van, nou, ik zeg je even wat zei of zo. Die worden wel bang om mensen in de huis te halen, ja? Financieel adviseur Arend van der Veen had voor jou thuis ook nog 2 belangrijke tips. Nou, ten eerste net ingaan op telefoontje die je van een bank krijgt en die het vertelt van hey, er is wat mij die saldo of er is wat mij die rekening onderhoorn. Dat is tip 1. Dus een bank belt nooit, maar en ook net om yield oer te boeken. En dat zal een bank echt nooit verregen naar een veilige kluisrekening, want anders wordt je rekening plunderen. Dat wordt echt net dienen. En dat die onder door zit en die je pasje ophellen wil, jou het nooit mij, want ze had daar een verkeerde bedoeling mee. Ik ga zelf nog nooit bij mij maken, maar wel in de omgeving kennen ze van mij. En ja, ik weet zelf net hoe het werkt, dus misschien dat ik wat beter word.